Niet dat feest. En iedereen, we gaan erom beginnen. Allee. Zeg, David. Allee. Chin chin. À la douche? Ik wist niet dat hij nog iets anders kon dan Je gaat à la douche? Dames en heren, op deze 31 mei 1955 trouwden Hugo Claus en Ellie Overzier in het Goudblommeke in Lappier. En onder de genodigden waren vooral vooraanstaande schrijvers uit het tijdschrift Tijd en Mens en schilders en beeldhouwers van de Cobra-beweging. Geert van Bruane, de excentrieke eigenaar van het Goudblommeke, die deed zijn best om het de 50-tal genodigden aan het lachen te brengen. Karel Appel, zoals u wel hebt gezien, danste, hoe noem je dat? Spectaculair. Ellie was heel lief. En Guido Claus, die schonk om de 10 minuten de glazen nog eens vol. Maar het hoogtepunt van de avond moet toch wel geweest zijn de hulde die Jan Walravens bracht. Walravens, zou ik wel u zeggen, die verzette de klok eigenlijk 50 jaar verder en die sprak alsof hij de inmiddels oud en beroemd geworden Claus aan het vleien had. Maar ook wij, toehoorders van Walravens, wij kregen waar dat we om gevraagd hadden. Niets of niemand werd in deze hulde gespaard. De rozen werden met de adders gul uitgedeeld. Dames en heren, het was een onvergetelijke avond. En diep in de nacht. Oh, wat heb je de rozen uitgetrokken? Voordat hij gaat rondlopen. Allee. Les amis? Allee, kom dan. Ja. Het is het moment. Voor de ceremonie. Pakt jullie allemaal jullie mouchoirken. Want ik ga een beetje woorden declareren en daar gaat hier gepleit worden. Ik hoop dat er geen papieren zakdoekje is gelijk bij u, want dan gaat dat papier mâché. Kom! Beste Hugo, liefste Ellie. Ellie, je moet mij verexcuseren dat ik zo onbeleefd, met zoiets onbeleefd als de Hugo begonnen ben. Ik bedoel, de Hugo is onbeleefd als... Nee, niet als onderwerp, niet als leidend voorwerp, ook niet vandaag als winnend voorwerp. Nee, het is gewoon, jij kent toch allemaal de regels van het fatsoen. Hè? Als je moet richten tot zo'n koppel, een lelijke vent en een schoon masker, wat zegt de etiketten dan? Dat je eerst u moet richten tot dat schoon masker. Maar Elleke, als ik dat zou doen, als ik met u begin te praten, ik ga zoveel woorden beginnen gebruiken. Ik ga u zo in de bloemetjes willen zetten. Ik ga me helemaal verliezen in mijn eigen gedachten en dromen en wensen en verwachtingen. En ik zou op een duur vergeten. En je doet op een trouwfeest tijdens een speech de bruidegom vergeten. Dat is nog onbeleefder, hè.
Daarom, om niet zo onbeleefd te zijn dat ik de Hugo vergeet, ben ik zo onbeleefd om eerst met de Hugo te beginnen. Kunt u het mij vergeven, Ellie? Zeker. Oké. Beste Hugo, liefste Ellie, allerliefste Ellie, allerschoonste, alleraantrekkelijkste, allerzwoelste, allerste Ellie, allerste Ellie. Jij zijt een bloem van een vrouw. Een bloem die helaas ik vanavond niet ga mogen plukken. Jij ook niet. Simon, jij ook niet. Het is de Hugo. Jij bent een bloem die een parfum verspreidt dat mij bedwelmt. Dat iedereen hier bedwelmt, dat iedereen daar bedwelmt, dat gans Brussel bedwelmt. Jij bent een bloem. Dat rappeleert mij. Mijn grootvader Zalig heeft ooit een schoon gedichtje geschreven over meisjes en bloemen. Ja, ik rappeleer het mij nog. Meisjes zijn bloemen. Ze stinken van bloemen. Dat heb je niet gehoord. De Nobelprijs literatuur heeft hij er nooit mee gewonnen. Maar Hugo, als je bijst dat jij een schoner gedichtje kunt schrijven over Ellie. Ah wel, probeer het dan een keer. Hè. Dat is nog geen slecht idee, hè, dat de Hugo een keer zou... Misschien kun je dat. Het is misschien nog een idee. Dan moet je niet meer achter de wijven zitten. Maar kunnen leven van uw pen. Hè. Een keer proberen. We wijven. Beste Hugo, liefste Ellie, geachte aanwezigen. Wij zijn hier vandaag samengekomen in ons strooplommetje. Ja, mag het zeggen, hè? Mijn goudblommetje in papier. Een goudblommetje in papier. Een café d'artist. Een lichtpunt in een voor de rest triestige, grijze, grauwe Rue des Alexiens. Vlak gelegen bij die bruisende Autun Sablon. Nog dichter gelegen bij die bruisende volkse Marollen. Nog dichter gelegen bij de Place Saint-Jean. Ja, die is even triestig, grauw en grijs. Maar bon, het café zelf, dat is hier niet grijs. Hè. Dat hangt hier vol met kadertjes gekregen van bejubelde of mislukt artiesten. Maar in elk geval, het is hier schoon. En hier vieren wij jullie feest. En wat staat er aan de ingang? Heb je het gezien, Hugo en Ellie? Op een bord naast de deur. Allee. Ah, non de Dieu. Ceci n'est pas un musée, ici on consomme. Eh bien, que votre mariage soit consommé. Daar rekenen we op, hè. Maar ze mogen er nu nog niet aan beginnen. Hè. Als fou du roi moet ik jullie nog op jullie rechten en plichten wijzen. Zoveel rechten en plichten heb je. Je hebt één plicht. En zoals met alles in ons land, bij elke plicht hoort ook één recht. Begin met de plicht. Hugo. Begin met de plicht. En Ellie. Jullie moeten. Dat kan geen probleem zijn als jeune mariékes nog zo jong en dynamisch. Jullie moeten 5 keer per week. 5 keer, hè Hugo? 5 keer per week iets komen drinken in mijn café. En jullie recht, dat is ook vrij simpel. Eigenlijk heeft elke mens dat recht, want ieder mens heeft recht op 24 uur vrijheid per dag. Dat is goed, dat is goed. Dan komt het moment suprême, het historisch moment. Ik moet jullie de vraag stellen. En ik heb daarvoor mijn Afrikaanse leugendetector bij. Ik begin met Hugo. Hugo, zeg jij zekerst dat al die andere mannen hier aanwezig u Ellie als vrouw gunnen? Ik hoor een ja van de Hugo, maar in de zaal hoor ik toch andere dingen. Maar bon, Ellieke, houd dat zelf vast. Want ik moet nog een keer drinken. Wat ga jij het van Simon? Ellieke, masker toch. Allee, hoe is dat nu mogelijk? Dat kan de grootste vergissing van uw leven zijn. Hè? Wijs dus 3 keer na, wat zeg ik, 10 keer na, voordat je antwoordt op deze vraag. Ellie,
Zeg jij zeker dat je met deze Hugo wilt trouwen? Zou jij niet veel liever met iemand anders van die fijne kerels wilt trouwen? Ja. De porno-koning Louis Paul of Hollands glorie Simon Vinkenhoek. Of à la limite, als je aan het eind van je Latijn zit, zelfs die vieux Perry. Ik ben bereid, Heineken, om u uit de nood te helpen. Zet je echt zeker dat je met de Hugo wilt trouwen? Ja. Dat marcheert niet meer. Hè. Dat marcheert niet meer. Bon. Als het zo zit, dan kan ik niet anders. Ik, Geert van Bruane. Beter bekend als Le Petit Gérard. Gérard van Bruane. Gérard Dion met Capuille. Ja, ça va, ça va. Ik ken er zelf ook nog, hè. Gérard van Bruane, of de Schelpenbaron, of de raté magnifique van de kunst. Ik verklaar dit jonge koppel als gehuwd. Sans les froufrous, parce que cela n'a pas d'importance. Allez, vivat en 3 wijf. Hoera! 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 Oké. Allee, absoluut. Ja, we zijn er nog niet, hè. We zijn er nog niet. Nee. Want als ambtenaar van de beschonken stand mag ik jullie een certificaat overhandigen. Ik lees hem een keer voor. Het is een simpele certificaat. Wat staat erop? Certificaat. Ah ja. Je certifie que je peux me tromper et que c'est bien raisonnable. Dus voilà. Vergeet het niet. Ieder mens heeft recht op 24 uur vrijheid per dag. Allee, en dan mag je er bereid tussen. Kom. Dan moeten we dat niet ons op de certificaat om officieel te zijn. De témoins moeten daar nog een lekker wijn op doen. Allee, dan is dat allemaal. gecondoleerd. Ik ben er muug van. Zeg, Hugo. Ginds in Parijs. Heb je mijn tandenborstel gebruikt? Mijn kam. Uw caleçon. Mijn scheermesje. Ja. Mijn vrouw. Ja. Waarom trouw je dan in godsnaam met mijn meisje? Nou. Hugo en Eddy, ik heb voor jullie een gedichtje geschreven. Allee. Nou gaan we wat krijgen. Oh, nu al. In een schoolblolletje van papier en morgen altijd wens ik u zoveel plezier, Hugo, Klaus en Ellie overzien, als je zelf verlangend zijt. Ik heb ook nog een gedichtje. Ja. Het is niet lang, het is niet lang. Het is niet van jou, Hubert. Het is niet van jou, Hugo. Het is van die andere grootmeester van de poëzie. Ah, oké. Dank u. Het is van Guido Gezelle. Dat is mijn leven. Hé? Ellie, dit gedicht is jou op het lijf geschreven. Hier gaat het. Het zal niet lang zijn. Nee. De Blom van Guido Gezelle. Wat een bloemen! Gadverdamme! Hola. Allee. De muur staat nog recht hoor. Klaus, die we hier deze avond bewenen, was een groot en gevierd artiest. Hij is onmetelijk rijk geworden.
Hij is lid geworden van de Leopoldsorde, net gelijk als Louis Paul Boon. Hij is ook lid van de Kousenband en heeft alle prijzen gewonnen. Wat zijn schuld niet was. Doet er niet toe. Hij is verschrikkelijk snel gestart om dan in de drang te vliegen. Ja. Maar op zijn 40 jaar heeft hij een werk geschreven dat fantasie met vreedheid paarde. Hij is een inspiratie gaan halen bij al die kunstenaars die samen met hem gedebuteerd hebben. Karel Appel is miljonair geworden. Albert de Bondridder, misschien wel de schoonste van alle Vlaamse dichters, is in complete armoede gestorven. Ja, oké. Ja. Nou. Ja. Mark Mendelssohn, dat is een grote propagandamaker geworden van Brusselse uithangborden. Wow. Corneille is in waarschijnlijk getrokken en nooit meer teruggekomen. Simon Vinkenoog! En dan is hij fameus in een drank gevlogen. Ja. Ja, jij ook zo te Dat zeggen. er mij doen aan denken dat ik vergeten moest heb trouwens. En dan op zijn 40ste heeft hij een werk geschreven dat fantasie koppelde aan vreedheid. Oké, ja. Hij heeft zich daarvoor laten inspireren door al de kunstenaars die met hem gedebuteerd hebben. Karel Appel is miljonair geworden. Mendelssohn is een artiest geweest die Brusselse uithangborden heeft gemaakt. Corneille, die is verloren gelopen in de woestijn, hebben ze nooit meer teruggevonden. Albert de Bondridder, misschien wel de schoonste van alle Vlaamse dichters, is in armoede gestorven en compleet in de vergetenheid. Simon Vinkenoog is in Nederland dominee geworden, waar hij in alle geiligheid is gestorven. Allee. Dus het is wel. Maar het is niet juist. Ja, maar ja, oké, man. Ja. Allee. Albert Belis is Flora Welles, nog een, Flora Welles. Hij is bekend geworden door zijn dunne beta-werkjes dat hij maakte om een nieuw soort van telefoonpaal uitgevonden te hebben. En ik, Jan Walravens, moi je. Ik heb een nieuwe moraal ontwikkeld, geïnspireerd door alle schrijvers en schrijvers en dichters die ik heb geïnterviewd en wiens ideeën ik heb gebruikt en waarvan ik nu de moraal dicteer aan de mollen, de nijlpaarden en de helikopters. Dat is het eerste dat ik u vanavond van verstandige woorden hoor uitspreken. Allez, assez de méchanceté. Ja. Maar voilà, en nu ben ik de poire. Ah wel, als ik dan toch de poire moet zijn, dan hoop ik dat ik de poire Bellelijn, nee wat zeg ik, de poire Bellelien mag zijn. We zijn hier in ons klommetje en als de mensen naar hier komen, zijn ze altijd een beetje viesgezind, want ze zeggen ja, het is hoog gelegen, we moeten altijd klimmen en klimmen om er te geraken. Ik ben stik kapot gecreveerd als ik bij u binnenkom. Zeg, wat een gezaag, Ole komt toch altijd boven. En d'ailleurs, het is toch simpel als je terug naar huis moet, je stapt uit de deur en je laat je rollen en bollen van de staan. En je komt wel thuis. Wij zijn gewoonweg niet genoeg, niet met allen. Allee, santé. Allee, wat voor een dikke. Santé. Santé, Marcus. Vrienden, alvast bedankt voor jullie middelmatige speeches. Maar, dat is niet jullie fout. Er zijn gewoon nog geen woorden uitgevonden om de schoonheid van Ellie op een goede manier te kunnen beschrijven. Nog niet. En daarbij heb ik maar één ding nog te zeggen, in naam van ons beiden. Santé. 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 Santé.